Ze binnen op tuin, de meesten van het Prins Bernhard Cultuurfonds en de organisatie van Culturele Haatstad. Breek de bedenkers van het project onder de toer. Regisseur Jos Tie en schrouwer Bouke Aldenhof. Tie is verneemd omdat hij professionals gearwerk lid met amateurs. En dat laatste wie het wichtigste argument voor de landelijke directie van het Cultuurfonds om ze volle geld te aan. Wij doen nooit zoveel. We doen eigenlijk nooit 5 ton. Ik herinner me dat we een tijdje geleden nog 2,5 ton aan het Rijksmuseum in Amsterdam hebben geschonken voor het auditorium, om een auditorium in te richten. Dus nou, je kan wel zeggen dat Friesland het Rijksmuseum te boven is gegaan. Voor het project onder de toer stiert het licht nou zo wat op grien. Het is nog niet helemaal rond, we zitten op 70-80%, maar mijn ervaring leert dat als je zo ver bent, dan lukt dat laatste 20% ook nog wel. Verhalen van 31 tjerken worden aast 31 uitvierings. Maar er binnen zelfs meer culturele haatstadprojecten die het heel broeken kennen. We hopen wel voor Culturele Hoofdstad dat wij een soort voorbeeldwerking hebben. Dat wij als rolmodel worden gezien, ook voor andere fondsen. Want wat wij kunnen, kunnen andere fondsen tenslotte ook. Ook zij kunnen bijdragen aan Culturele Hoofdstad. Dus ik hoop echt dat onze bijdrage een versterkend effect heeft.